vast wel herkenbaar. We hebben een connector die ergens ingaat. En omdat die natuurlijk altijd de verkeerde kant op trekt, is die losgescheurd. En wordt eigenlijk de hele kracht op de draadjes gedaan die erin zitten, die daar natuurlijk vast gesoldeerd zijn. Eigenlijk zou die natuurlijk altijd zo moeten liggen. Maar ja, dat is niet praktisch, want de tafel loopt nu eenmaal zo. Of je moet hem aan de zijkant van de tafel zetten. Heb ik gedacht om hem weer in deze stand te fixeren. Met een stukje buis. Omdat deze diameter nogal groot is, kom je dan al gauw aan bijvoorbeeld het buisje van zo'n stift. Een stuk afzagen. En dan eroverheen schuiven en dan de rest opvullen met lijm of zo. Nog even gekeken naar zoiets. Van een oude plug. Qua diameter wel goed. En ook leuk dat hij hier smaller wordt. Kleiner wordt. Maar je kan hem nooit vanaf die kant erop schuiven. Dus ja, heb je eigenlijk ook maar een heel klein stukje. En dat kwam ik eigenlijk op een ander idee. Wat en stevig is en ervoor zorgt dat de kabel de juiste kant op gaat. Het handigste is natuurlijk om gewoon een andere connector te kopen. Maar ja, waar haal je die dan weer vandaan? En dan zou je hem er gewoon zo aan kunnen zetten. Maar ja, die heb ik dus niet. Dus ga ik het dus op een andere manier doen. Eerst de spanningen eraf natuurlijk. En het lijkt inderdaad aanlokkelijk om gewoon er zoveel mogelijk in te duwen. En dan een grote krimpkous eromheen. Maar zodra je dus een klein beetje trekt, krijg je natuurlijk al meteen een enorme trekkracht op die draden. Dus dat wil ik niet. Dan ga ik eerst de oude trekontlasting verwijderen. Even een oud plankje eronder gedaan, dat ik niet meteen het hele werkblad sloop. En dan gewoon proberen door te snijden. Ik hoorde al klik. Dus aan die kant al een beetje open, zonder de hele boel te slopen. Nou, dat ging eigenlijk makkelijk. Je ziet maar een klein sneetje. En hij zal nu in ieder geval al minder trekken aan de aders als ik die een beetje buig. En dan is het de bedoeling dat ik de kabel deze beweging laat maken. En hem hier dus vastzet. Ja, ik vind dat ik hier eigenlijk nog wel een beetje te veel belast dan. Beetje onhandig dat hier precies die ferrietklemp zit. Dus misschien zou ik hem eigenlijk zo moeten doen. Dan gaat hij mooi rechtdoor. Ik denk dat ik maar met zo'n grote lus doe. Dan is deze kabel komt er mooi recht uit. Dan had ik dus eigenlijk net zo goed dat andere stukje kunnen laten zitten. Ja, soms komen ideeën later. Dus ik had het eigenlijk net zo goed kunnen laten zitten. Ik doe er nog wel een randje hot glue aan. En dan doe ik gewoon op deze manier met een tie wrap kruiselings. Dus dit is het eigenlijk geworden. Het was even wat gedoe met de tie wrap. Die zit aan de bovenkant dus gekruist. En aan de onderkant gewoon zo 2 keer rond. Dus eigenlijk ga je met de lange tie wrap er gewoon 2 keer omheen. Waarbij je dus deze configuratie krijgt. Een beetje aantrekken. Afknippen. En nu is dit mooi ontlast. En hij komt er mooi recht uit. Nogmaals, dit stukje had dus achteraf er geen eens afgehoeven. Het zit niet in de weg. En hij kan op deze manier gewoon weer zo in de laptop gestoken worden.
En dan kan die mooi zo van het tafel af. Ik doe hier toch nog een klein randje met hot glue. Dus met zo'n lijmpistool. Gewoon even om het even iets netter af te werken. Bij zo'n lijmpistool moet je wel altijd goed geduld hebben. Dat het echt goed opwarmt. Dat de lijm er echt uit komt te druipen. Want als je eenmaal bezig bent en het blijkt toch niet heet genoeg te zijn, dan heb je natuurlijk een ander probleem. Dus gewoon even afwachten. Nou, ik denk dat het zo wel genoeg eruit druipt. Het is een kwestie van het tegenaan zetten en een beetje de trekker overhalen. Dat hij het keurig hier vol duwt met deze lijm. Niet meer dan nodig is. En nadat de lijm echt goed is uitgehard, opgedroogd, is ook goed te zien dat hij wel de led ook nog steeds laat doorschijnen die in de connector zit. En in de laptop gestoken, en omdat deze laptop geen accu meer heeft, is gewoon te zien dat het allemaal weer werkt. Of eigenlijk nog werkt, maar als hij nu getrokken wordt aan de kabel, dan zal hij er niet zo snel en uitgaan en hier de verbinding stuk maken. Zomaar weer een stukje huisvleit. En vond je het leuk, dan zie ik een duimpje tegemoet.